Welkom bij het programma Gewest Friesland, wat reportages zendlid van het programma Van Gewest tot Gewest, dat van de nationale televisie weer zoent 1964. En Johan van der Zee, die de meeste reportages maken, wij gaan eerst naar 1971, want ik denk dat het hem twee heerlijks feestje haast wie je verzeld. De Giesbert Japeksprijs. Ja, en dit weer met Paulus Akkerman? Of, Paulus Akkerman, ja, nou, ik doe net dat ik dat zelf ook niet nou, maar dit wie wel heel bijzonder. Hij kwam met een tasje van de boord en daar stier een grote auto van de provincie en nou ja, dat was al een mooi beeld. En we hebben in het gemeentehuis of het stadhuis van Bolzert een interview en door de weer zo zei nou, dan kent die auto leuk man. Dus het zit alweer in de reportage van jongetje Jens over Paulus Akkerman. Een keurig in uniform gestoken chauffeur stond donderdagochtend met een grote glanzende auto te wachten op de officiële gast van het provinciaal bestuur, de winnaar van de Giesbert Japeksprijs, Paulus Akkerman. 2 functionarissen van dat provinciale bestuur waren ter begroeting aanwezig, zoals dat dan heet. Een wat ongebruikelijke gang van zaken. Normaal komt de winnaar van de prijs rechtstreeks naar de uitreiking in Bolsward, maar een eilandbewoner als Akkerman is noodgedwongen veel langer onderweg. Een charmant idee daarom van de provinciale overheid om het echtpaar Akkerman in de tijd tussen de aankomst van de boot en de uitreiking van de prijs zo aangenaam mogelijk bezig te houden. Na de autorit naar Leeuwarden volgde een dineetje en 's middags stond een bezoek aan het Fries Letterkundig Museum op het programma. Dat museum had een fotocollage opgesteld van de Schiermonnikoog-activiteiten van de schrijver. En natuurlijk was hier het werk van de prijswinnaar bijeengebracht. Een respectabele productie waarbij de vele krantencursiefjes die Akkerman schrijft nog buiten beschouwing gelaten zijn. Voor het Fries Dagblad alleen al schreef Akkerman bijna 3000 korte verhaaltjes. Tot grote verrassing en verbazing van de prijswinnaar werd hem hier gevraagd binnenkort te poseren voor een schilderij dat dan later in het museum opgehangen kan worden. Dat is het ei voor het museum, ik nog hebben Zweden vertuten. Vandaar deze schriftuur. De vroegere bakker Paulus Akkerman werd hier uiteraard ook lovend toegesproken. Meneer Akkerman, Johan een hekel aan interviews lopen. Ja. Waarom? Waarom? Ach, het hoeft niet, hè? Het hoeft niet. Nee. Maar je staat nou op dit moment even in de belangstelling. Je had de Giesbert Japeksprijs, had je ook doen. Ja. Van het ook wens je dan maar. Dank u. En je bent schreeuwen. Waarom schreeuwen je? Nou, omdat ik het zo mooi werk vind, hè? Je kunt het nog doen. Dat is een soort? Ja, ik dacht nog aardig. Soort. Doe ik nog wat woordjes zo. Nou, ik dacht nog aardig, ja. Je doet nog wat woord? Ja, ik doe nog wat woordjes. Wat? Ik ben vereerder van de Ravaijebank. En naast dat werk schreeuw je ons? Ja. Had je dat nou in 10 uur drukken? Hoe lang ben je er nog aan? Dat weet ik niet. Ik doe niet bedoelen. Nee. Je kunt net elke jongen zitten en... Nee, zeg je dat niet. Zo nou en dan denk je, nou mag ik eens even wat schreeuwen. Nou, zo nou en dan is de bedrijfskranten dat ik alle weken een bijdrage van leveren maak. Dus dat met alle weken niet meer. Dus het is wel een dwang ergens? Ja, min of meer. Dat met kleren te maken, ja. Dat al. Viel je dat zelf? Nee, ik viel het helemaal net uit een dwang. Mooi dat ik dwang ga. Ja. Kijk dat ik nog mooi even. Ja. Op zo'n manier. Sint-Wurg hiet het dan vaak dat schreeuwers engageren wijzen, maar viel je jezelf engageren? Nee, ik niet. Daarom ben ik misschien net een goede nog geschreeuwd voor. Hoe bedoel je dat? Nou, had dat zo wijzen maar. Had de schreeuwer engageren wijzen maar. Nou, dan zou het opmaatje gaan dat ik net een goeie ben, want ik ben net. Je bent net, maar je vindt het toch in een bepaalde romte, vind je onderwerpen toch op? Ja, dat... Ach, je is gewoon leven, hè. We zijn wel gewoon mensen. En we zijn wel gewoon denken. Oh, die ook schreeuwen. Maar hoe ken je die mensen zo goed? Nou, hoe krijg je die mensen zo goed?
Dat was een uren vraag zelf. We komen er al dagen mee zitten. Ja, Ja. maar er ben net een soort die de mensen zelf beschreven. En dan zat ze ook werkelijk binnen op die dorpen. En dan is het toch een goed zo in, dacht ik. Nou, dat weet ik niet, jij. Nou, god, mensen zouden me niet inzien. Dat is net... je moet net denken dat ik nou eens denk, jongens, dan moet ik deze beschrijven. Zou het nee, helemaal niet. Helemaal niet. En er is zo'n soort mensen. Ja. De ene mag dit mooi en de andere mag dat mooi. Maar schreeuw je uit waarnemingswaai of is het... Ik heb hier wat een verhaal in het zin brengen over mensen in een bus. Neem je dat waar en schreeuw je het op? Of? Vaak wel. Wel. Maar ja, dan verhoor ik het wel wat zelfs. Dat is... dat wordt verhoren. Je gaat nou de Giesbert Jacobsprijs van beter blieb, maar? Ja, dat is een mooi. Zonder me keren. Hoe reageert je erop? Dat je het Nou, dat het toen zo'n verwacht van mijn kamer, dat ik het net dacht. Dus weer de verrassing, dat is de groter. Hoe onderging je zo'n dijs, zo'n huldiging? Nou, dat zeg ik nog net een antwoord op. Ja, dat is me nu weer een vraag van. Hoe onderging je die? Hoe moet je zeggen? Ja, je het op alle mogelijke manieren. Let is het. Ja, dat is weer. Ik heb het zo erbij. Dat is, Er werd op een bepaald moment zijn... er werd een schilderij van je maken. En hoe onderging je nou, dat vind ik eigenlijk te boord. Dat hij nog net hoort. Je minder ik net alle jaren spullen maar je hoort, ja. Je bent al beskieren ook, hè? Dat kan ik net zelf net bij zitten, hoor. Nee, had ik zelf zeggen zo dat ik dat weer, dan weet ik het in ieder geval niet. Nee. Ja, genau. Mooi, klaar. Lucht uit, heren. Nee, steen daar, steen. Maar ik dan dichterbij. Deze, Jo van Hetten Lopwees, geeft mij de prijs die Jo gekregen hebben. En dit is het grote plakkaat dat je daarvoor krijgt. En tegelijk wil ik daarbij ook oranje een check. En die check toch dat hoop te accepteren je weer door er op Huizenbank iets geven zijn. En dat is dan. Paulus Akkerman, de Frieske skruwer. Wat had die man een soort skreun? Je kent al die verhalen van Akkeratsma nog wel. En dat in die boekjes Soort en Pieper. Ik zal nooit weer vergeten. In essentie, het laatste essentie van zijn columnachtig denk je weer. Hij gaf hem de moeder uit de jekken. Dat ik nooit weer vergeten, Paulus Akkerman. Wat een humor. Ja. Maar wat een soer man. Ja, dat past helemaal met België. Nee. Dit weer een van die moeilijkste interviews die het ooit had. Ja, precies. Want hij hoorde geen antwoord. Nee, er kwam helemaal niks uit. Nee. En ja en nee en nee en net. Is dat volgens mij maken? Dat had ik wel vaker mee maken, maar daar stuurde het vaak net uit. Nee. Maar deze man hier die prijs won, dus dat moest wel. Ja. Ja. Een zucht van verlichting door het interview. Dingen wie, en ja, dus zei hij ook in het jacht wel uit. Ja, ongelooflijk. Ja. Het is, ja, wilt die man, nee, daar had natuurlijk een soort van hem leren. Toen ik bij de Rono kwam, toen wie Oer de Hagen wie er nog kreeg. Dus, en dat wie geweldig populair, daar ben wij doen maar stoppen. En dat wie dat storm van protest. Ja, Oer de Hagen, dat wie Akkeratsma vertelde die verhaaltjes. Maar dat had er jarenlang de hechtepunten in het Friese cabaret dus na West. Ja. En dan zijn soermansen die op een eiland wonen. Ja, die bakker van oorsprong en later kassier bij de Rabobank op Schier. Ja. Dus. En hij kon gewoon zitten. Ik maakte nou een stukje van het Vrije Volk typen en dan typte dat. Fries Dijblad. Ja. Nou, en dan typte dat en dan weer klaar. Ja. Net iemand die dan ooit gedronken had. Een ballenbakken en een stukje scoren. Dat gaan we duidelijk vertellen. Dan geven wij een hele mooie reportage uit 1976. Dat is heel echt. Hendrik Veenstra. De huurophaler. Ja, requiem voor een huurophaler, hebben we dat neemt. Ja. Hij hier 50 jaar de huurophaler van de bouwcoöperatie Dan Woord. Ja.
ongelooflijk. En als je dat sjoggen... Nee, let we eerst, want dan kunnen we er nog wel even over praten. Want dat is misschien mooier. We sjoggen naar die reportage van november 1976 over Hendrik Veenstra. Prachtig. Dit is Hendrik Veenstra uit Damwoude in Friesland. 76 jaar, huurophaalder. In juli 1926 in dienst gekomen van de bouwvereniging Dantumadeel. Dat is 50 jaar geleden. Sindsdien is Veenstra bij vele inwoners van de gemeente Dantumadeel en vooral in het dorp Zwaagwesteinde iedere week en later iedere maand aan de deur geweest om de huur te innen. Vrouwding. Ja, dat is de vrouw al jong, de huisbaas. Ah, goedemorgen. Nou, het is weer een pimping. Ja, kom hier maar even, dus kom bij het smarig en scoort, hè? Ja, nou ik ga de pimping Ja, hier. mooi. Even. Je maakt maar even naar jezelf. Ja. Klapt het. Ja, nou je krijgen. Krijg ik een peer weer om. Knoppen gaan. Nou, het is wat fris, hè? Zaak leer. Nou, zo zei die. Nou, beste maar weer, hè? Tot de volgende keer. Iedereen? Ah, daar weet je al. Goeiedag. Daar weet ik alles weer, hè? Ja. Zo. Hartstikke Ja, goed. maar fris. Ja. Zie je net? Het is koud, maar het is droog. Ja, ja. Schön wel. Ja, Saai, mooi, klein, hè? dankjewel. Komt het net zo vaak meer bij je ook? Gewoon Nee. razen mee op, hè? Weet Ja, en dan doen we door de Gero. Nou ja. Maar wij staan ja, een beetje te ja. wennen, hè? Nou ja, het is echt zo. Ja. Nou, in de water, hè? Ja. Tot de volgende keer, hè? Ja, dat kijk. Meneer Veenstra, hier op Helder. Dat is wat hier nou gebeurde, hè? Ja. Dat had je al 50 jaar gedaan. Ja. Maar ik denk, want nu staan ze alleen maar het geld kleer. Maar ik denk dat dat vroeger wel eens een beetje moeilijker was, hè? Dat weer veel moeilijker, ja. Er binnen meer centen kwam, langzamerhand in de beurs, maar je bent er echt ouder uit. Vroeger dan rekenden mensen er al zonder meer op dat er gewoon een kleer lag, per week. Dit was nog per maand, hè? Ja. Vroeger werd per week hier. En dan weer dat een gewone, in je 10, in je 15. En dat waren de gewone bedragen die het hier per week betalen werden. Nou, En dat spande wel eens tegen. want dat maar ligt het dus een kan beetje daar, hè? Maar het weer wel Het werd door een heel bedrag. Dan moet men goed rekenen dat toen een inkomen van een arbeider nou 6, 7, 8 gewone weer tot 10 en dan 50 weer heel wat. Ja, ik ben erin. Hoi, Goedemorgen, Veenstra. de winkel weer. Ja, alsjeblieft. Mooi. Alsjeblieft. Nou, kom al nog wel eens even weer en dan Ja. nemen we dan als hartelijk afscheid. Ja, dat is Hè? best, ja. Dat is We best. hebben wel eens zie het, Joden en ik net zo'n boten. Nee. Maar, nou, goed, ging
Het ging wel. Ja, we gaan het verleden. En als het dan komt, dan tenminste- nemen we, dan laten we elk treintje vallen. Ja, Hè? kijk, ja. Ja. Beste, hè? Extra, ja, Veenstra. Hé, jong, maar er wegkomen. Ja, kom eens bij, hè? Je had wel het stier, Suiter. Ja, Waarom? nou, dan hier de morgens gewoon, hè. Maar nooit om de prijs van het huis of om... Nee. We jongen eerst maar 1 goen en 34. En nou? Ja. En nu jou 4 goen. In een week. Ja. En had het wel eens krap weg, dat je hem zin om zeggen moesten van, nou kom na weken maar weg? Nou, dat kan wel. Want vroeger was het net zo rooskleurig. Wie er streng? Nee, ik ben beste man. De Veenstraat. Sorry, dan heel aan trouw, maar ja, één ding eigenlijk nog. Jo, 50 hier hè, bij de Meesten Lans. 50 hier, ja. Dat betekent waarschijnlijk eigenlijk een speciale relatie met de mensen. Net alleen nog de man die het alleen de hier op komt te helling. Nee, ach, je wint soms ook wel een beetje reetsman van de mensen. En een boodschap rennen voor de bouwvereniging, formuliertjes even meenemen, invullen. Oudere mensen tenminste, die leer ik het invullen, die vulde ik het wel voor in. Want moest iemand zelfs geen formulier invullen, voor reparaties en zo. Nou, maar even in het geheel met die mensen ontzettend mee. Ja, die ene meer, er waren minder. Gewoon hadden behoefte aan om echt wat persoonlijk contact wat te hebben. Maar ik had me alle genoegen bij de mensen altijd weer kwamen. En ja, moeilijkheden in die zin. Kan rustig zeggen, heb ik eigenlijk net gewoon. Klachten over de huizen? Ja, die kwamen wel voor. Ach ja, die winnen er altijd. En nou is dit het eigenaardig als iemand een hier het huis had. Die meent dat alle kleinigheden examen even makkelijker maakt. Als er een pannenvers van het huis al is, dan denken ze, er moet een timmerman van komen. Dan zei ach, kan je nog net even leren vinden, lees hem zelf even wat de plak, schoonpannen wat de plak, hel je dem erin wij. Ik had onder andere mee een hond, dat weer zo'n plat huisje. En daar weer een pannen stikken bij het dak op. En zei nou, Sjurres, die pannen, daar lekt het erop. Nog jongen, er was een lerk in de huis. Het derde deel is een pan, hel even een peer en lees die even erop. Nou, zei hij, moet ik dat doen? Nou, ik zei, als leven voor rotters erbij, dan mag je dat weten. Want dan wil je niet, want dan zeg je, ach, die kleinigheden, er moet iemand komen, die moet er en die hier verhaft, tenminste, die moet er betalen krijgen. En jij als je het eigenlijk erover praten, die je verpraten, je hebt al denken, wat leren kent. Je bent weg voor Anker, meneer Veenstra. We gaan jou de boel nou, een licht beetje voor de gek houden eigenlijk. U zelfs wat. Maar, want jou binnen als kostjelien ben je ophouden met het hier op helling. Ja, dat is al meer dan een maand lang. Ja, zo wordt een maand haast al. Al 2 maanden, het is al 2 maanden lang, ja. 18 augustus is de 1 westen, dat is jaar 18. Dus 18 augustus weer de 1 van mijn werk. Dat had ze net ongemerkt voorbij gaan litten. Nee, dat is heel leuk geweest. Het bestuur hij is leuk vandaag kwam met een borrel, oerken en een broodmaaltijd. Daar hebben ze dus trouwde ben bij nodig. We gaan 6 ben, met al getrouwd. Maar het eerste punt weer dacht ik een beetje wat hier op tafel ligt. Ja. Daar zit wat op die strik en dat ga je ook krijgen. Ja, de heer Brummelkamp als vertegenwoordiger daarvan, van de woningraad dus, die had mij dit aanbieden namens de woningraad. Misschien kun je het even wat beter zien. En dat is een gouden dasspeld, spelde, en daar zit een briljant onderin. Dat zie je zien als het in het licht een beetje heen weggaat, dan komen allerlei kleuren van dag.
En ik denk dat jou daar wel een beetje grootschap doet. Daar ben ik inderdaad wat grootschap. Op het fietsje bij de Hoezendel, eerst 1 keer in een week en nu 1 keer in een maand Hendrik Veenstra die er hier op helpt van Meesken. En Meesken had dat bedrag trouw kleerlicht. Maar nu wil ik even weten hoe je die reportage maakt. Want je ziet daar alle Meesken die hier betalen aan Hendrik Veenstra, die hebben hun alle verklaard. Die zijn die wisten dat Hendrik Veenstra hier dat als die Meesken zijn. Van ik kom de volgende keer kom ik en dan in de televisie erbij. En dat die mensen verkleiden naar voor de... Die gaan er zitten. Ja, dat weer bij Westereen trouwens. Ja. Met wij doelfilmen. Ja, maar en die mensen spelen ook een rol. Die moest natuurlijk eerst ombellen. Camera komt eraan, dan komen we door weer. En toen zei een van die vrouwen, ja, ik dacht al dat jou het wien. Maar woonden die mensen dat? Meidwaan en toneel? Die woonden dat, die woonden dat wel. Ja. Maar dat wie inderdaad, hij hier dat al helemaal hier dat aan iedereen verteld. Dus, en dan moesten we snijden kleren op. Ja, ik wil een mooie man hoe hij dat vertelt, hoe dat altijd gaat. Hij zei zijn hier op dat moment, hij zal het wel net meer zo lang die en hij in die Nee. Maar dat was zijn laatste keer, dat was zijn laatste rit. Ja. Ik kan me dat van vroeger nog wel herinneren, dat er meer van die mannen kwamen van het ziekenfonds en van dit. Ja. Ik weet nog wel een man in een hele lange leren jas op een Solexje, die kwam uit Memland en dan moest hij gewoon het zien in een maand had ik misschien van de verzekering. Ja. En ze kwamen altijd weer. Dus, ja, mooi. Dat nou. Zo hoop je dat we dan een heel soort leren kennen. Dat Frieslander jet iets uitzegt. En zat het filmmeester Johan van der Zee in het programma van Gewest dat Gewest. Je hebt die programma's in Gewest Friesland en dat is het takkenweekend.